Dan komt er in één keer zo'n brief. En ja, ik vind dat eigenlijk net een goede manier van doen van de BNG. Begin juli stuurde de BNG-bank een brief met erin de melding dat ze het MFC van Bedaat onder bijzonder beheer stellen. De gemeente woer naar aanleiding van een partering gaan, maar voordat dit plakvinekoer volgt al een volgende brief met daarin het bericht dat de bank de lening per 1 december onderstaande opzijt. En dat smiet vragen op. Wij staan altijd al garant voor deze lening. Dus we vinden het echt heel gek dat het BNG dit doet. Voor u is het echt het systeemdenken van een bank wat nou even naar voren komt. En dat vinden wij heel nuber. We hadden BNG direct op ons prutsen. We willen alsnog met de BNG in peteer gaan om te zien wat er mogelijk is. En wat ik direct zei, die miljoen, want daar gaat het uiteindelijk om. Ja, die zie je altijd al in het hele verhaal. Wat aan het einde van het jaar onder rier vallen en worden zo. Dus daar moet er sowieso iets mee. Dus er is eigenlijk geen risico voor die BNG. Nevens de wethouder dus een net logische beslissing van de BNG-bank. Het dorpsbelang van Bedaat is door deze ontwikkeling benauwd voor faillissement. Faillissement dat wie voor u als dorp eigenlijk sowieso geen optie. Maar dat faillissement nou toch weer op tafel leidt is toch wel vrij logisch. Want ja, zonder centjes kom je net zo ver. Ja, en dan komt faillissement al snel om de hoek op het moment dat de bank zegt van ja, je krijg geen toegang meer tot je geld. De reacties uit het dorp binnen nevens Hiemstra mixed. Gewoon mensen zeggen het wel aankomen, maar oren binnen doch schrokken van het nice. Er zijn natuurlijk ook mensen die zijn heel erg afhankelijk van alle voorzieningen die je binnen. En dat ben natuurlijk een heel groot deel van de mensen. En dat ben net alleen maar de mensen die afhankelijk zijn van nou ja, de leukere dingen, zoals de dansclub, het dwarpshuisactiviteiten, neem het allemaal maar op. Maar je hebt natuurlijk ook de kinderopvang die hierin zit. Nou, de hele sport zit hierin. Dus ja, het is voor heel veel mensen een groot gemis op het moment dat het al in december zo werd. Jongens, de doorgaat op slot en een curator die beslist nog wat er gaat gebeuren. De toekomst is dus onwis. Wethouder Soeboer wil graag toch nog importeren met de BNG-bank om te zien naar de mogelijkheden. Het gaat nog steeds hoe het oranje houden van voorzieningen. Alleen nog als de BNG voert bij stik houdt, daar zijn we wel als gemeente zien hoe springen wij hierop in en hoe helpen we de meerskip nou met het probleem wat we hier nou acuut scheppen en wat we oors meenemen kennen hier in het proces. En dat zal de gemeente die hem dan nog uitlezen moeten. Daar berieden wij als college nou ook op van wat zijn de goede stappen die we daarin zetten kunnen om toch bij elkaar te blijven en toch de meerskip hierin te helpen.